Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor Red Onze Polders. En daarom is een zeer belangrijke gast aangeschoven en die gaat zichzelf voor jullie introduceren. Ik ben Magda de Veiter. Ik ben betrokken geraakt bij actiecomité Red Onze Polders. Omdat ik in een polder woon die ook aangewezen werd als zoeklocatie voor het ontpolderen ten behoeve van het natuurherstel in de Westerschelde. En waar is die polder? Polder is de Eendrachtpolder, dat is in de buurt van Terneuzen. Dat is in de gemeente Terneuzen? Ja, gemeente Terneuzen. Is dat de laatste polder tegen Oost-Vlaanderen aan? Het is in Oost-Vlaanderen, het valt onder de vroegere gemeente Zaamslag. Ah ja. En er zijn twee polders bij elkaar, de Eendrachtpolder en de Hedwigepolder zijn aangewezen daar. En over het water op Zuid-Beveland zijn ook 3 polders aangewezen als zoekgebied om tot 300 hectare ontpoldering te komen. Oké, maar vertel eerst even iets over je meisjesjaren. Wat heb je gedaan? Ja. Ja, ik ben opgegroeid op Reuzenhoek, er is ook pas een boek over verschenen. Ja, dat klopt, is ook, ja. Ook heel leuk. Ik ben daar ook naar school gegaan, want de school was vlakbij. En later in Terneuzen naar school. En ik heb een opleiding gedaan in Breda, huishoudkundige voor inrichtingen. En daarna ben ik in het verzorgingshuis gaan werken als facilitaire manager. En hoe lang woon je nou daar in die polder? In de Eendrachtpolder woon ik sinds 1974. Oh ja. Het kwam eigenlijk door de familieomstandigheden. Die boerderij was bewoond door mijn oom, die stopte, had geen opvolgers. En het was in de familie, dus zodoende zijn wij daar terechtgekomen. Ja. En wanneer kreeg je nou die brief dat je moest gaan ontpolderen? Dat was zeer onverwacht op 6 februari, dacht ik, 2006. Ja, ja. En dus weer 14 jaar geleden? Ja? Ja, we kregen die brief en we zaten die brief te bekijken en we dachten, wat overkomt ons nu? En vervolgens stond de journalist van de PZC al aan de deur. Oké. Te vragen wat wij daarvan vonden. Maar ja. Nou, dat moest vraag eigenlijk ook maar. nog zakken, ja. Ja, vertel. En hij had ook bij de buren aangebeld, maar de buren hadden de post nog niet uit de bus gehaald. Dus dat was nou niet zo... nee, dat is niet zo chic, ja. Niet nee, zo klopt. sympathiek kwam dat over. Dus de eerste week dachten we, wat overkomt ons nou? Hè? Ja, Moeten wij nou verkassen? En waar moeten we daar naartoe? Ja. Daar zit je al mee bezig. Ja. En het was natuurlijk al lang een familiebezit. Het was al lang een familiebezit, sinds half 1800 denk ik. Ja, de polder is in 1779 ingedijkt. En toen is ook die boerderij daarna gebouwd. Ja, en Ja. daar hebben we het... dat is natuurlijk interessant om eens naar te zoeken van... Hey, hoe lang zit dat dan en hoe werkt het? En dan blijkt het dat het langs de vrouwelijke kant steeds doorgegaan is. Ah, Dus dat was zie je wel heel meer bijzonder. boerenfamilies, maar dat is Ja. wel bijzonder. Ja. Ja. En eigenlijk net hetzelfde als bij het Koningshuis dan. Ja, zo ongeveer. Dus, Ja. want het was dus de oom van mijn grootmoeder die er gewoond heeft. En dan is het Oké. naar de kant van mijn grootmoeder gegaan. En als je dan terugkomt, dan was het weer een zuster of een nicht. Ja, Of, Zeg, wat stond er in die brief van... stond er ook een reden bij dat het... Nou ja, het was een hele korte brief. Het moest ten behoeve van het natuurherstel Westerschelde. Het was het Scheldeverdrag, het was afgesproken. Ja, kun je dat eventjes in taal... Ja. zodat iedereen het begrijpt? Want het is niet iedereen gegeven om, net als jij, daar eventjes een verhaal over te vertellen. De geleerde heren hebben bedacht van... we moeten wat met die Westerschelde... want die is in zeer slechte staat. Enkele jaren daarvoor was die in goede staat... maar daarna was die in slechte staat. Er moet natuurherstel komen. En wat doen we dan? Dan gaan we kijken hoe we dat gaan inrichten. En dan willen we tevens... Er zijn 3 aandachtspunten. De veiligheid, de natuur en de economie. Ja.
Dus de doorvaart naar Antwerpen was een heel belangrijk item. Ja, want dat had ook te maken met de derde verdieping van de Westerschelde? Voor de tweede verdieping was ook al, Of voor de tweede ook al, ja. was ook al een poldering aangewezen, maar dat is toen vanwege het grote protest niet doorgegaan. Er is toen een noodwet gekomen en toen moest er binnendijks natuur aangelegd worden. Dat is ook gebeurd, ruim 2000 hectare. En wanneer was dat? Dat was in 1997, denk ik, ja. Dus dat was naar aanleiding van de tweede verdieping. Toen kwam de derde verdieping. Dat is om die doorvaart naar ja. Antwerpen. Zoveel meter Ja, de drempels wegschaven, baggeren. Ja. Maar ook omdat de Westerschelde in slechte staat werd geacht. Oh ja. En men dacht door te ontpolderen dat het dan zich zou herstellen, want dan moest, dat is ook een moeilijk woord, dynamische estuarine natuur komen. Laag dynamische estuarine natuur. Dat betekent dat er slikken moeten aangelegd worden. Voor de vogels. Hè? Voor de vogels, ja. De vogels zijn heel belangrijk. En hoeveel hectare is dat dan? En dat moest totaal 600 hectare. En kun je even benoemen welke dat er nu onder water gaan? Dus van die 600 hectare werd aangewezen de Hedwigepolder. Ja, dat is 300 hectare, begrijp ik. En bij het Zwin. En bij Perkpolder nog? Bij Perkpolder, dat is nog vanwege de tweede verdieping. Oké, dat is 75 hectare. Ja. En Waterdune is? Ja, dat is een moeilijke berekening. Oh. Want dat is geen open getij. Nee, dat gaat in de getijde komen, hè? Ja. En dan wordt er maar procenten afgetrokken. Ah ja. Dus en dat wisselt ook wel eens. Oké. Dus soms zeggen ze, we doen het voor 30% en dan wordt het weer 40%. Ja. En Magda, wat heb je toen gedaan? Dus je kreeg die brief en je snapte het eerst niet zo goed natuurlijk. En toen? Heb je een actiegroep opgericht met een aantal mensen? Ja, toen hadden we een eerste informatiebijeenkomst in het Scheldetheater. En voor belanghebbenden was niet zo een grote opkomst. Alleen de mensen die het aanging. En toen werd er toch al gezegd van, als je niet vrijwillig meedoet, nou dan komt het Rijksinpassingsplan om de hoek kijken. En wat is het Rijksinpassingsplan? Ja, daar heb ik ook geen idee van. Toen niet? Nee. En wat is dat dan? Nou, dan wordt je onteigend. Ah, ja. Dan komt het op Daar neer. komt het eigenlijk op neer. Ja. Voor de kijkers thuis, onteigend. Onteigend, ja. Dus we waren daar toch nogal van onder de indruk. En toen zijn we als belanghebbende eigenaren en bewoners en zo, zijn we bij elkaar gaan zitten. En is het actiecomité op 16 maart opgericht. En welk jaar? 16 maart 2006. 2006? Ja. Toen kwam er een tweede informatie voor iedereen. Met kaarten en alles erop. En toen was dat actiecomité wel al zo ver. En ook de gedrevenheid. Ook allerlei mensen die naar ons belden en zeiden, je moet er niets doen, want dat mag gewoon niet ontpolderen. Dat is zo tegen onze natuur. Onze natuur. En wat verzinnen ze? Enfin, er was toch een heel stel de jonge boeren vooral, die met trekkers naar die bijeenkomst kwamen. En dat was zeer onverwacht. De opkomst was zo groot dat we niet in de zaal konden. Het Scheldetheater. En toen zeiden we, nou, dan gaan we allemaal weg. Oh ja. En zijn jullie allemaal weggegaan? En toen hebben ze besloten, dan doen we het in de hal van het Scheldetheater. Dan hebben we meer ruimte, kan iedereen het horen. Toen heb ik daar een verhaal verteld van hoe dat was. Die dreiging van te ontpolderen. Dat ik een droom had. Maar ook dat ik nog steeds, en dat heb ik heel lang gehad, dat ik als ik uit mijn bed stap, dat ik denk, heb ik nou nog droge voeten? Oh zo, ja. Dus er was toch een aanzet om het kreeg toch behoorlijk wat publiciteit op. En toen zijn we begonnen met de handtekeningenactie. Nou, we hadden 27.000 zeker handtekeningen. Ja.
Dus dat was buitengewoon, overal vandaan. Ja. Zelfs de Engelse krant kwam. Ja. En uit China. En, Ja. ik kon het zo hard niet noemen. En we kregen ook allerlei vragen en aanbod van mensen die wilden helpen. Steunbetuigingen. Steunbetuigingen, maar ook mensen die daadwerkelijk zeiden van ik ben advocaat of ik ben journalist of ik ben daarmee bekend. Wij kunnen jullie steunen. Ja, en helpen. ja, dat heeft ons enorm geholpen, al die tijd. Ja. Want wij waren een actiecomité en we betaalden alles zelf. Maar Ja. we zijn geen professionele mensen. En welke acties heb je dan sinds 2006 ontwikkeld? Nou, er waren heel veel acties, want toen moesten we naar de Tweede Kamer. Dus met al die kaarten en handtekeningen. Toen moesten we... Dat was toch soms met 2 bussen gingen we naar Den Haag. En dan hadden we ook acties hier in het Zeeuws. Als er weer iets was, dan voerden we actie. Dus we hadden een actie met trekkers vanaf het Zwin naar Prosperpolderdorp. Helemaal langs de zeedijk zo? Helemaal langs de zeedijk. We kregen toestemming van de politie en van Douw om daar langs te rijden. Oh ja. En dat was geweldig. En welk jaar was dat maar dan? Nou, dat moet je me niet Nee, vragen. maar dat maakt niet uit. Ik ben de jaren af en toe... Nee, maar na 2006, ja. Ja. En we hadden ook... En hoeveel trekkers waren daar ongeveer bij? Of heb je dat... Nee? Ja, ik denk een 30 of 50 misschien wel. Ja. En dat wisselde steeds, hè. Ja, want die reden bij van hier, zeg maar, van Breskes naar Biervliet. En dan van Biervliet naar... en elke keer kwamen er nieuwe bij en sommige haakten af. Ja, sommigen die deden heel de route. Ja, maar dan heb je toch al die tijd wel media-aandacht gehad? Enorm. Vertel. Ja. Wat kwam er? De Duitse zender Arte. Ja? De Antwerpse zender is geweest. De NOS. Ja. Zelfs op het laatste bij de spandoekverbranding was de NOS er. Ja. Maar laten we even... zei je, ken je wel hoor. Ja, natuurlijk. Je kent iemand, hè. Zeg, in 2016 heb je een jaarvergadering gehad, hè? Dan is, we hadden toch geregeld dan, met het actiecomité waren we ongeveer maar 20 mensen in de tijd. Uit alle gebieden, alle bedreigde polders, mensen die sympathiek waren. En we ook donateurs, dus we hadden ieder jaar een soort nieuwjaarsbijeenkomst. Ja. En in 2016 was het 30... Toen kwam Chris de Stoop. Ja, dat is een heel bekende schrijver, want ik heb hem ook een keer bij ons cultureel uitgenodigd. Ja. En die heeft een aantal boeken geschreven, hè? Over de ontpolderingen ook. Ja, over Dat is mijn hof. Chris is ook bij mij thuis geweest om een interview te houden. Staat ook in het boek beschreven. Ja, ik weet het, ja. Dus dat ze zei, nou, het is goed Chris dat je een keertje komt naar onze jaarvergadering en daar ons... het een en ander vertelt. En dan is er toch altijd een ruime opkomst. Of ruim 100 mensen, denk ik. Dus 120, ja. Nou, ik heb een filmpje gezien waarbij je handen schuddend door de zaal liep. Hè? Want je was natuurlijk een soort gastvrouw. En wie was jullie voorzitter? De voorzitter, dat heeft wel wat gewisseld. Maar die tijd was Adrie Roosendaal. Die komt uit West-Vlaanderen, hè? Dus was dagvoorzitter. Ja. Die kan dat goed. Dus, die is een zeer ervaren persoon, hè? Ja. Zijn er sinds 2016 tot nu toe nog meer acties geweest? We hebben dan toch zitten denken van hoe moet het nu verder, hè? Met het actiecomité. Want we zijn natuurlijk met het Zwin op pad geweest. We hebben een waterdunenacties gehad met Perkpolder. Perkpolder was gelijk met de mosselmensen. Is er nog een mosselboot langs gevaren en getoeterd. Dat was... Ja, ik was erbij, dat is geweldig. Dat was een mooie actie. Ja. Dus maar dat viel dus allemaal af. En de Hedwig, dat werd op de duur beslist. En
de mensen gingen zaken doen. Dus ja, laten we even inzoomen op de Hedwigpolder. Er was één eigenaar, begrijp ik? Ja, meneer De Kloet is de eigenaar. En men dacht bij het begin van het ontpolderingsproces... Er is één eigenaar en die meneer heeft een baggerbedrijf. Die zou wel gemakkelijk zijn polder verkopen. Dat werkt gemakkelijk. Okay. Nou, dat viel erg veel tegen natuurlijk. Kwam meneer De Kloet wel helemaal niet verkopen. Kun je ook vertellen waarom? Dat hij niet wilde verkopen? Dat zat ook in de familie. Ja. En hij was erg gehecht aan die polder. Want hij merkt nu ook, als hij erdoor reed... En dat was iets niet naar zijn zin. Daar lag bijvoorbeeld een tak of wat dan ook. Ja, dat moest gelijk opgeruimd worden. Dus, kun je ook vertellen wanneer dat hij ingepolderd is? Dus in 1906, dacht ik. Ja, toen is de dijk nog een keer doorgebroken. Ja. En nu stond er een grenspaal met 1907. Oh ja. Oké. Ja. En hoeveel parkboeren waren er dan? Er zijn er rond de 20. 20 parkboeren voor die 300 hectare? Ja. En de een heeft een klein lapje en de andere heeft meer. Dus dat was... Maar dat is in alle polders, dat die hoeveelheid belangen... Ja. Mensen die... dat is toch meer dan men soms denkt. Ja. En er werd natuurlijk enorm over gediscussieerd. Want het begin was eigenlijk een beetje niet goed. Hè? Want ik heb hier iemand gehad van de Europese Groepering voor Territoriale Samenwerking. En die hebben wat anders verzonnen. Die hebben nou stakeholders al direct erbij gehaald, hè? Ja, je ziet nou, ook we waren vanmiddag bij de gedeputeerde, mevrouw Pijpeling. Die dus 6 juli hebben we nou de opnames. En hoe ging dat? Die heeft het ook over de stakeholders, dat toch veel beter werkt. De mensen erbij betrekken. En dat hebben wij natuurlijk gemist. Dus dat is een veel beter gebeuren. Ja. Als met het vingertje wijzen. Ja. Dat heeft ons toch veel slechte ervaringen gegeven. Ja, de boodschap is duidelijk, hè? Ja. En zijn er nog meer acties geweest? Dat je kunt zeggen van... want toen kwam natuurlijk die Hedwig, dat vroeg enorm veel aandacht. Trouwens ook Waterdeunen, maar die hadden ook een aparte groep. En het Sven was ook... iemand die de belangen, maar wat wij daar wel mee ondersteunden. En de Hedwig, dat vroeg toch veel aandacht. Want toen kwam inderdaad ook het Rijksinpassingsplan om de hoek kijken. Dat was iets van 600 bladzijden of zo. Ja. Dus dat vonden wij, dachten we, nou, dat is... er staan dingen in die niet klopten. En toen had een van onze... bestuursleden, die zei, dat klopt niet. Het is milieutechnisch is het niet goed. Het zal zoveel milieuvervuiling geven. Wij gaan dat indienen bij de rechter. Oh, en nou heb je het over gif in de polder. Gif in de polder. Ja, vertel. Dus dat was de aanzet. En toen... hebben we dat op die dag zelf, dat gepresenteerd werd, het stadhuis in Hulst, hebben we dat aangekondigd. Okay. Dat we dat gingen doen. Nou, de gedeputeerde toen, mevrouw Schuurknecht, die schrok er toch danig van. Toen hebben we ook een actie gehad, nog een keer in Hulst, dat was een andere actie, ook met de presentatie van een plan. Toen zeiden ze, nou, we komen met de trekkers. Dus die boeren kwamen met de trekkers. Ik weet nog dat ze belden van BNN Radio. Hoeveel komen er nou? Ja, er komen BNN is een landelijke radio. En televisie? Ja, dit was radio, dacht ik. Maar televisie was er ook wel bij. Hoor. En ik zei, nou, ik denk 25, 30, weet ik zeker. Nou... Toen kwamen er toch 100, hè? Ja, ik weet het. 100. Ze konden niet geparkeerd krijgen in Hulst. Ja, dat was echt... heel bijzonder, hè? Ja, dat is heel mooi, ja. Maar dat je daar ook je onvrede
naar buiten kan brengen. Dat denk ik dat heel goed is. Ja, ik denk dat als je emotioneel heel boos bent en je kunt een daad stellen en denk dat daarom goed is dat er een actiecomité gekomen is, dat mensen de frustraties kwijt kunnen. Ja. Toch op een nette manier, hè? Ja, toch? Dat hebben wij altijd gezegd. We doen dat op een nette manier, zonder andere mensen lastig te vallen. Er kwamen bij ons ook berichten binnen van ga voor de tunnel staan, hè? Oh ja. Gooit de tunnel dicht. En we zeiden nee, dat is onze manier van werken. Ja, ja. We willen weliswaar rondjes rijden op een rotonde, maar de tunnel dicht doen en andere mensen tot last zijn, dat is niet de opzet. Nee, dat is de grens te buiten. Ja, er kwam wel eens wat, maar nee. Nou zie ik daar een mooie foto liggen. Ja. Zou je die willen laten zien aan de camera? De foto is... Even optillen, zo alsjeblieft. Zo, is de auto van Erik Vervaat. Erik is prominente actievoerder. Met zijn foto, of zijn kadet, volgeplakt met stickers. Daarnaast staat Jo Everaert. Dat was onze webmaster in de tijd. Ja. Ja, mooi. Je hebt er nog meer foto's. Zou je er ook nog eentje kunnen kiezen? Er is er ook nog één. Dat is ook een... Laat maar even zien als je wil, ja. En wie staan erop? Er staat ook Jo Everaert op. En mijn man. Oh ja. Erik Vervaat en ik. Oh ja. Dat is ook bij een actie. Ja. Ja, want er is ook nog een keer een fietstocht geweest, hè? Van 55 plus. Ja. In de Hedwige. Ja. Dat hebben wij dan gezorgd dat daar zo'n tent stond en wat friet en zo. Ja, dat is helemaal goed. En toen was het zo rond 1 uur en toen keek ik vanaf... Dat was in 26 mei 2018, hè? Ja. En toen keek ik daar zo en dan dacht ik... Oh, de weg is vol met fietsers. Ja. Er is er nog één. Ja, en toen hebben jullie ook nog verbrand, hè? Nou, toen was op een gegeven moment was natuurlijk in de Hedwige... Ja, het was beslist. En wij konden verder geen actie daar meer in doen. Dus we zeiden, ja, wat moeten wij nou met ons actiecomité, met onze spandoeken? Want ja, eigenlijk is het nu toch een beetje voorbij. Ja. En toen kwamen ze op het idee van, laten we ze dan maar in brand steken. Ja. Dus dat werd vertaald naar een vlammend protest. Ah ja. En ja, er zijn natuurlijk ook heel veel deelnemers bij gekomen en zo. Ja, dan was het ook heel druk en nog enkele sprekers, maar ook, nou, wat je zegt, de NOS was er, allerlei televisie en... Nou, we gaan het afronden zo'n beetje. Wil jij nog iets vertellen voordat we het laatste filmpje starten? Nou, ik wil nog wel iets van zeggen waar we nu mee bezig zijn. Dat is toch de toekomstgericht. Onze aandacht gaat toch uit naar het landschap, polderlandschap. Het zoetwater, dat heb ik in 2008 al benoemd. Dus een groot item. En dat zie je nu ook na die droge tijd. Dat veel aandacht vraagt. Daar willen we ons op richten. En verder zijn we toch bezig met samenwerking met Stichting Levende Delta. Ja. Levende Delta omvat meer onderwerpen, maar wij richten ons op dit. Okay. En wij kunnen dan ook makkelijker actie voeren. Levende Delta is meer een overlegorgaan. Ja. Dus dat... nou, laten we het dan afronden met het laatste filmpje. Ja. En dan kun je gewoon doorpraten natuurlijk. Ja. Ja. Dus je hebt nog toekomstplannen met die actiegroep. Dus behalve het zoete water ook nog allerlei andere dingen. Ja, en het is natuurlijk ook die 300 hectare die nog ontpolderd moet worden. Er wordt nu gekeken om dat buitendijks te doen. En dat ziet er naar uit dat dat goede gevolgen krijgt door de aanleg van strekdammen. Okay. En dat hebben wij altijd bepleit dat dat ook een mogelijkheid is. Ja. Dus dat gaan we ons toch sterk voor maken. En daar stond ook deze week iets in de krant van het zoetwater aan de overkant. Misschien dat je dat nog even toe kunt lichten. Het zoetwater aan de overkant, dat is ook heel erg in de picture.
Het Volkerakzoonmeer, daar hebben wij ook aandacht gegeven. Dat zou zout worden, maar wij zeiden dat mag niet, want er is zoutwater zat in de wereld. 98% is zout van het water. Ja. Dus dat is nu toch een beetje aan het kantelen, dat het zoet kan blijven. En dat is natuurlijk ook in deze droge tijden belangrijk, want dan heb je ook geen zoutindringing. Ja. Want de zoutindringing wordt een groot gevaar voor. Ja, zeker met deze droge zomers. Voor de omgeving. Ja. Ook in het Groene Hart van Zuid-Holland, daar is dat werd doorgedrongen. Goed, Magda, ik ga de kijkers bedanken. Jij ook bedankt. Ja, jij ook bedankt dat ik het verhaal hier eens mocht doen. Nou, beste kijkers, weer een zeer interessant verhaal over passie voor Red Onze Polders. En wij wensen Magda en de actieleden nog veel succes met hun toekomstige plannen. Nogmaals dank. Ja, dankjewel. Oké. We zien elkaar nog wel eens. Je denkt het ook wel, hè?